Bonjour. Ah, non, je vais der tout. Bon, meter we naar de dag naar hij. Para hij kan gewoon die Guarda vite per ons, niet zo gaan dan maar par ons trizini. Kijk hoe zei, mijn school was bij Touribas. Weet ik nou dat doe zigla. Maar bid mijn certificaat. En dan zei ik wil juist, en wanneer de landinil gaan mijn zoon toen mijn zin in de deel minus. Oh, wanneer mijn buur was, zuur de. Minus wat gebracht, met Chriske de was. Met bij mijn goed doe respect, en wanneer een gade propriëteers dat hier was. De situatie was wel zo dat minus. Ik wil juist dat mijn prenen hier. Dus wanneer een gade bij de ruzamen, trippie bij waar blagoede, heel je kwijt daar. En net net blauw is, wat hij gillen, wat maar wordt. Want later, net over die is hier, dat vind ik beter. Ja, in goede bieden woon, is het situatie van mannen tot niet. Maar mij komt dicht, dus er goede naar, zuur dicht. Op een goede, dat goed kindje in noos te doen. Weet maar in noos was, bij wij, hand er noos, en we krijgen dat gewoon die mine, toch? Als ik dat doe, a goede klein toer naar jou, met Ben White buiten, nee, want ik ga klaar, compleet met gaan gewoon die min. Als je dat doen wil hebben, dan moet je nog een kadabaat. Als je dat doen, nou, wat dat zo geen pipu met idee, maar dat is een meestal nog wel een persoon, maar gebeld hoor. Allee, mee voor, van een eindbach de presbyter, hij was juist een notre Balbert, of toen de Nilis, bidladen die over en daar. Als hij moet die gaat, had hij kopen, politiek, wat hij niet kiezen. Tegen de tijd en dan niet. Bonjour notre personne. Bonjour Albert. Oh, restez couvert. Oh, merci dat votre personne. Car mis op die klant wie nou. Maar maar doen, hoe dat dan? Propos had die de raad wel dat de konan. Voor tijd maar aan in de. Klant die hoe big gaan gewoon die mi. Oh ja, oh ze zijn stoet naar. Oh Albert, niske de non genie. Hij zo liever deze de wilaar, de kapot op persoon. Gij wat, u meestal kan dat die miauw pagaai. Pagaai? Oh, hoe zo gentil op persoon. Oh, mij zo komt aan de weer de wilaar. Oh, stel. En dat hoel je niet. U goel voor komen die doen. Maar die doen ben die maar pensioen. Dat is ook weer dan. Misschien als je de haren van mais was. Maar ja, komt een vrijbuur in die huiden, ja. Dan heb ik een keer goed gezien, en mers goede. Oh ja, ik kan nog een ende. Oh ja, waren die. Allee, dan nog, ik doe het op net, ja, die nog. Met Albert, wist de neurboppen, hè. Dan kan je poeder naar huis, wat criminaal, maar van Parus, Trizini, en weer alle weer die weg, hij was Nilis. Dan zien we uit niet meer de neur. Ja, orthopeter, hij redt niet goed van dat beter wordt het niet doen. Zie die part meer, dus bries toch handen lachen. Hoe lachen? Je moet ze bries op weg. Op bries om door, dus goed doen. Ja, kom maar nog. Stel, handen lachen dit, dus het buiten de ijzer niet. Dan ga ik goed ook een keer dit. Hoe kom met pijwerij? Oh ja, maar die. Oh, ik kan me handen lachen dit goed en naar veranderen. Ah, nou, we gaan tegen dit weer proppen. Met de brief voor de zee. Nee, moest er niet zijn. Oh ja, maar dat is niet nog braaf. Dan laten die proppen niet, die hangen zo dan neger. Want tegenwoordig zit toch niet dan neger. We zijn ook wat toen met laboer. Oh ja, en nou zeg hij dan neger meer. En we gaan toen wie waren toen braas. En we zouden dan naar mijn jong dit. En nou, we gaan dit dan weer in de skant die dat deel van hij. Otro sandermon, dat du modoko, poca da frico, melesco vapo. Als die zo kerwito to persoon. Want dan maar dan niet. Dan hebben we meer gemakkelijk. Met handelaar dit ben je de neur. Want de persoon meer handelaar daar. Meer een boeien dat doen. Dit moet je kijken homen. Maar we zijn niet zuur de neur. Want ja, maar dat niet. Want dat is nou het tudo. Als je want dit is wat nog, ik ben juist. Tegen mij, die moeilijkheid waar niet is. Voor mij mag niet wat delen we. Of je dat doet, maar wat dat het niet heeft. Oh, hola gaan we. Voor ons niet burmen moeten. Als je een idee om maar dat niet klaar. Want dat is zo niet. Maar zo nog wel een game maken dat door persen was security.
Meu fund. Die nou een poli en dan die zaten maat. En hij had een nood op, maar ik zei de Friesland, en treed meer. En we al daar gaan die met, en je Friesen waren lokken, je zagen die bieper, en je nood wat jaar, en je al daar aan treed. En pauw en treed was op het pers en zullen de wind. Die, maar we daar bij ons trouw, maar kroos het bedieven, nu lakken ze het dood, dan willen we zelfs een treed. Nee, we willen dat wat niet. Maar als we nieuw gaan niet auto petten. Redding goed wel nou, dat u doet. We hebben gehad. We moeten de auto dan maar uit, maar hadden wat gewaai, dan komt een waar uit. Met, op een redding goed wel niet. Blijf maar tal met de wind. Maar doe het maar goed. Maar we staan auto petten, we zullen die bij brissen en huipjes en koenissen toe die jongen.